In 2023 telt de geschiedenis van Suriname 4 kroonjaren. Het tweede kroonjaar is 160 jaar afschaffing van de slavernij op 1 juli aanstaande. ATV brengt u een serie waarbij vanuit verschillende invalshoeken dit kroonjaar wordt belicht. Het derde deel uit deze serie komt van Aranza Swedo. In de slaventijd had je verschillende vormen van expressie. Het ging door middel van muziek, dans, zang en kleding. In dit deel praten we met verschillende deskundigen die veel meer erop ingaan en ons een betere uitleg kunnen geven hoe het toen gebeurde en hoe het nu gebeurt. Muziek is een belangrijk deel van het cultureel erfgoed uit de slavernij. Daarom is masterdrummer Eddie Wolle van mening dat het belangrijk is om deze authentieke waarheid en kennis te behouden en correct over te dragen aan de volgende generatie. Toen de mensen vanuit Afrika naar Suriname werden gehaald en elders in de wereld naartoe werden gebracht, dan zijn er in feite verschillende groepen van slaven naar Suriname gehaald. Je had vanuit de westkust van Afrika, achterliggend gebied van de westkust, vanuit het Congo-gebied. Dus verschillende groepen zijn gekomen. En dat is zich hier in feite gaan mengen. Om Bwinti te beleven, gaat vaak gepaard met liederen, gaat gepaard met drummen. Dus dat maakt in feite de drum een heel sacraal instrument. En dat maakt de drummer een heel belangrijk persoon binnen in feite Bwinti. Het is mooi als dingen veranderen, maar laten die tradities ons op lijn blijven houden. Muziek staat in lijn met zang en dans. Een veel voorkomende dans- en zangstijl uit de slavernij is de banya. Daryl Geldorp, artistieke leider van Nakswarutu, geeft aan dat de creativiteit van de voorouders het meest kostbare is dat tot uiting komt in de banya. De geslaafgemaakte vrije tijd moeten ze feest vieren en ze kozen dan voor een banya te dansen. Je hebt een groep die zegt van de banya wordt gebruikt om te vluchten. Maar bij de banya dans je naar achteren en sleep met je voeten in het zand, waardoor je geen voetsporen zit. Je hebt bijvoorbeeld een lid, een banya lid ook. Mi masata marate wiki you no shimi moro mi yao. Masata marate wiki you no shimi miri yao. Wat is gebeurd? De slaven mochten feest vieren, dus ze dansen dan banya. En toen ze dansen, dan zingen ze dit lied. Maar massa verstaat het niet. Dus hij vraagt aan de basha, maar van basha, wat zingen ze nou? Dus hij zegt, oh meester, ze zeggen van, slaapt u lekker, tot morgen, miauw. Toen ze zingen, ze geven door, van morgen als u wakker wordt, gaat u ons niet meer zien. Dus zo leer je dat de banya wordt gebruikt als een techniek om te vluchten. Culturele kleding maakt de culturele uitingen van de Afro-Surinamer af. Christine van Russel-Henaar, curator van het Koto Museum, spreekt van de mooie transformatie van de kleding, waaronder de koto. Hieraan is te merken dat er daadwerkelijk sprake is van het behoud van authentieke cultuur. Als we kijken in de slaventijd naar de kleding, dan zie je heel veel pangies. Weet je, de pangie is er. Je ziet rokken. Kijk, er is een onderscheid, hè, tussen huisslavinnen, veldslavinnen en natuurlijk verschilt het dan ook in kleding. Weet je, dus dat zie je wel bij de veldslavinnen, zie je dan een beetje pangie-achtige, weet je, pangie-stof, maar ook als pangie gedragen. En als je kijkt bij de huisslaven, huisslavinnen, en dan zie je daar meer een beetje een rok. De koto is ontstaan na de afschaffing van de slavernij. En dan zien we het vooral bij de volksvrouwen, weet je, dat die echt met die koto begonnen zijn, de marktvrouwen. En een koto wil eigenlijk zeggen, een rok bestaat uit lagen op elkaar. En de sisi werd vroeger gezien als een heel belangrijke schakel binnen de gemeenschap of binnen het leefgebied waar zij dus woonden. En ze had vaak ook heel goede contacten met hooggeplaatste mensen. Waarom heet het de Misgenaar Ede? Hij is bekroond hier. De achterste zin van die staat, dat is met de opstaande rand. Dat is de trotsheid en de moedigheid van vrouw aan wie het was ontworpen. Dat voor Miss Ilse Henaar bestemd was.
Het samenkomen van muziek, dans en kleding toont de rijkdom van de Afro-Surinaamse cultuur. Het behoud is dan ook erg belangrijk voor het voortbestaan van dit cultureel erfgoed.